welcome. Welkom tweeling. Ik moet best wel zeggen bedankt. Dit is de eerste week van juli. En bedankt voor de positive alignment of energy. In deze eerste week, het is over luisteren. Luisteren, luisteren, luisteren. Whatever er is in de situatie, luister naar je eigen intuïtie. Als je luistert in deze week, deze bericht is van je gids, je begeleiders, luister in deze week. Die gaat jullie helpen door de week door te komen, oké? Nou, er is heel veel in deze week, dames en heren. Dus realiseer dat. Sommige van jullie was connected with a fifth of a Scorpion persoon. Deze persoon is zeer deceptive. De waarheid komt uit over deze persoon. Het was iemand dat je al verliefde. Dus is een vriend, een vriendinnetje. Dat je al verliefde naartoe. Maar ik zie dat je trekt de liefde terug. Je draait je rug naar deze persoon. Omdat je komt achter some volspeling van deze persoon. Dus het was echt een vriend of een vriendinnetje. And this friend of vriendinnetje is the energy of the Prince of Cups. The Prince of Cups. This is a young person. This is a young person. And deze young person heeft some deceptiveness gedaan. En je gaat de waarheid hier achterkomen. Misschien is je kind. En misschien is je kind. Maar ik ken ook een vriendin. That there was some deceptive play met deze persoon. En de waarheid is nou boven water gekomen. En je hebt nou bewijs om te realiseren dat deze persoon is niet eerlijk. Ik ken een ex-vriendin, een ex-vriend. Of ik ken een situatie met je jong kind tussen de leeftijd van 18 en 25. Dat je komt achter some deceptive play en dat deze persoon had de waarheid niet verteld. Oké? Dus, however, dat is gebeurd. Deze persoon had de waarheid niet verteld. Het komt even boven water. Ik zie dat sommige van jullie komen achter dat je voelt je niet lekker. Het heeft mee te maken met een vrouw. Dat zit je negative energies te sturen. Dit is een zeer deceptive vrouw. Maar je krijgt hulp om deze situatie op te lossen. Dus hier is een situatie waar hulp komt voor jullie. Hulp komt voor jullie en de hulp komt voor één ding. Dat een situatie met een oude vuur-energie vrouw. Misschien hulp komt van je moeder. Sommige van jullie moeten je moeder helpen, want die is niet wel. Sommige van jullie voelen je niet lekker. Dus dat komt daarop. En hulp komt voor sommige van jullie teken en Leo. Whatever de situatie deze Leo heeft gedaan tegen jullie. Ik zie je komt daarover. Want je staat stevig in je schoenen. En het eind komt naar deze Leo. Sommige van jullie krijgen hulp. Of sommige van jullie. Deze vrouw had gewist dat ze hebben iets niet gedaan. Je komt achter wat deze vrouw heeft gedaan. En je gaat even uitvinden de deceptiveness van deze vrouw. Sommige van jullie voelen niet lekker. Maar je gaat hulp krijgen. Whatever the issue in de situatie is. Je krijgt hulp. Whatever the issue is that sommige van jullie, this is sort of a negative forces, negative energies that affect you. En het komt van een Leo vrouw of een ram of een Leo. Het is zoals als de twee komen in combinatie en stuur je dus negative energy, maar je gaat daarvan afkomen. Nou, ik zie collaboration en als jullie besluiten te collaboreren met anderen, ga je best wel lukken. Especially jullie dames. Jullie dames gaat collaboreren met een stiermaker of steenbokpersoon.
Deze stiermaker of steenbok persoon heeft heel veel geld gestolen. En ik zie dat sommige van jullie komen achter wat deze jonge vent heeft gedaan. Omdat ik zie de diefstal. En je komt achter dat deze jonge persoon heeft heel veel geld gestolen en aan jou gegeven. Oh. Ja, leer, ja. Justice komt op aan deze persoon. De waarheid komt uit. Dus heel veel geld was gestolen van een jonge persoon. However, this is gebeurd. Heel veel geld. En ik zie sommige van jullie dat gaat collaborate met onder. Ik zie dat je zag of je ondernemen gaat uitbonden. Oké. Ik zie een eind. Je staat stevig in je schoenen teken een Leo. Deze Leo man is een zeer deceptive persoon. En je staat stevig in je schoenen teken deze Leo. Deze Leo heeft heel veel geld gestolen van sommige van jullie. Is een zeer deceptive persoon. Maar ik zie dat de geld wordt teruggekomen. Oké, dus deze Leo, ik zie een eind komen naar deze Leo voor de deceptive speel dat hij heeft gedaan. En je fortune komt terug. Oké, it was a Leo that worked in a corporation institution that heeft samengewerkt met anderen om andere mensen op te lichten. Sommige van jullie komen daarachter en je hebt aan de bel getrokken en toen komt alles buiten over wat is gebeurd. Ik zie dat sommige van jullie gaat achterkomen dat een maagman heeft heel veel geld gestolen. Het is zoals als je was in een relatie met een maagman. Deze maagman is tussen de leeftijd van 18 en 45. Je was echt in een relatie met deze persoon, jullie dames. En hij heeft heel veel geld gestolen en aan jou gegeven. En nu je komt achter dat de geld was gestolen. Soms, dames en heren, mensen komen en koop alle dingen. Wees voorzichtig waar ze krijgt er geld van. Omdat deze persoon komt op als een maag, maar ik kom op als ook een steenbok. Dus this was a lover voor sommige van jullie. En deze persoon heeft geld voor jou gegeven. Sommige van jullie, heel veel geld komt terug naar jou naartoe. Omdat die hebben achtergekomen de leugens en deceptiveness van some deceptive play dat is gebeurd. En je krijgt je geld terug. Dus dit is best wel goed. Je gaat je geld terugkrijgen. The Princess of Swords is here. En ik zie dat sommige van jullie staan stevig in je schoenen over een situatie op de workfloor. In een corporation institution op de workfloor. Je staat stevig in je schoenen. Whatever the issue is en whatever dat is gespeeld, staan je echt stevig in je schoenen. Nou, ik zie een issue where a scorpion and a weeskal is in some serious problemen door te combineren met elkaar, samenwerken en een diefstal is gepleegd. En ik zie dat ze wordt gepakt en die jongen is on de zoek. Nou, die heeft achtergekomen dat de waarheid over een diefstal en wie heeft de diefstal gecreëerd. En dit is een weeskal of een grote diefstal gedaan. En die gaat de persoon gepakt. De persoon wordt gepakt voor deze diefstal. Sommige van jullie gaat verliefd raken op een steenbok. Dus sommige van jullie mannen worden verliefd geraakt op een steenbok. En dit is best wel goed. Je ziet dat je gaat samen met deze steenbok alles even proberen om te oplossen. En een resolution komt in voor jullie. En dat is best wel goed. Dan zien wij een volspeling. Dat is gebeurd. Een echt vol te spelen. Komt jullie achter. 2 keer
En daarom is de brick voor jullie is shh, omdat 2 keer de 8 van zware komt op, waar jullie zag over een jonge kind of een crave persoon. En nou we zien dat sommige van jullie was niet op de hoogte over een Scorpion en een Leo. Sommige van jullie, je oma wordt overlijden. Oké, je oma wordt overlijden. Dus wees voorzichtig. Je weet het al. Als je oma is een weeskal of een tweeling, dat kan gebeuren. Als Scorpionnetje, sommige van jullie hebben verdriet. Sommige van jullie hebben zoveel verdriet dat je een Leo in je leven binnengehaald. Je hebt zoveel verdriet dat je hebt echt een relatie gehad met een Leo. Waarom is de reden zoveel verdriet? Er is een onderzoek teken een viskreef of Scorpionnetje man. Whatever this onderzoek is, het kan jullie kleine kind. Dat deze man is jullie kleine kind. Er is een onderzoek dat wordt genomen tegen deze man voor some deceptive spelletje. Nogmaals, een Leo is zeer vals en die komt achter de false en deceptiveness van een Leo. Whoever deze Leo is en je krijgt als valse bericht, wees voorzichtig, de bericht is vals. Whatever bericht dat jullie krijgen in deze week, in de weekend, de bericht is vals. Dan hebben wij een situatie waar jullie, als jullie zijn in een relatie, this is so it says oma. This is the energy van je oma. Als je oma is een weeskal, het kan dat, als je oma is een weeskal, het kan dat oma wordt overlijden. De energie van dood is daar voor oma, oké? Dus, however, this speelt and transform. The energy of dood is there voor oma. Ik vind jullie echt lief. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. En voor de terugkomst. En ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.